Welkom bij het programma Gewest Friesland. Daarin laten we reportages. Jij zat ik vroeger altijd te schermen in het programma Van Gewest tot Gewest. En de redacteur die van Friesland de meeste reportages maakt is Johan van der Zee. Die had jaren en jaren lang daar werken bij Van Gewest tot Gewest. 24 hier. 24 hier, ja. Dat is haast een leven lang. Ja. Dan kom je al je bekende figuren misschien, als Jopie Huisman. Wat vond je van Jopie Huisman? Nou, toen ik bij Gewest kwam, toen koor ik hem net. En toen vertelde collega Oskamp, de man die ik eigenlijk opvolger ben, dat hij vaak bij Jopie op visite kwam en dat hij direct nog graag een reportage met zich woer. Dus nam Jopie Huisman mij neer. Ik ga die reportages doen, dat vond ik prachtig. Zullen we daar eerst even een zien? Ja. Want die komt uit 1968. Doet Oskamp een reportage maken over Jopie Huisman in Jerbe. Langs de weg van Herlingen naar Franeker, aan de rand van het dorp Herbaaium, ligt een boerderij die onttrokken is aan zijn eigenlijke bestemming en nu gebruikt wordt door de opkoper van lompen en oude metalen, de heer Jo Huisman. Op het erf is het de hele dag een komen en gaan van lompenkooplieden die vanuit Friesland, doch hoofdzakelijk vanuit de Westhoek, hun opgekochte waren komen verkopen. Worden de metalen buitenshuis opgeslagen, binnenshuis liggen bergen lompen te wachten om naar de groothandel getransporteerd te worden. De heer Huisman is in 1951 met de lompenhandel begonnen. Ook hij ging eerst met de zak op de rug en later met de bakfiets langs de boerenhoeven, langs de buitenhuizen en al die huizen van de vele Friese dorpen om in te kopen. Hij kreeg de smaak van de handel te pakken en ontpopte zich snel tot een goed grossier. Handelaar dus tussen opkoper en groothandelaar. Ja, weg maar. Het lijkt erop. Het lijkt erop. Komt van de morgen weer op elkaar baan. Hè? Ja, joh. Het wegen en het uitrekenen van de opbrengst geschiet onder het waakzaam oog van de opkopers die de spullen kilo bij kilo bij elkaar hebben geschuild. Het geld voor de uitbetaling zit zorgvuldig opgeborgen in de ouderwetse grote beurs en de uitbetaling vormt het moment voor de kooplieden. 91 piek. 28 cent? Nou, koop maar een half glasje bier dan. Naast zijn werk als opkoper van lompen en oude metalen heeft de heer Huisman een liefhebberij waardoor hij bekendheid heeft verworven. Hij schildert namelijk verdienstelijk. Hij exposeerde reeds in Leeuwarden en Workum en vanaf 11 mei aanstaande tot half juni is zijn werk te zien in museum het Koopmanshoes te Franeker. In de lompenhandel ben ik min of meer toevallig terechtgekomen doordat een broer van mij daar succes in had en ik daar niet voor onder wou doen. En de verwantschap met deze mensen, die dateert van heel lang terug. Want ik ben misschien een middelmatig schilder, maar ik ben mijn leven lang een groot stroper geweest. Dat wil zeggen 's nachts peuren en vissen. En dat zijn deze mensen ook. Dan heb ik daarbij altijd eerbied gehad en erg gehouden van het eenvoudigste en het nederigste om me heen. Zo gelukkig ben ik altijd geweest. En deze mensen, mag ik u een voorbeeld geven? Bijzonder graag. Van dit schilderij. Ik zal het even voor u meenemen. Graag. Ter verduidelijking. Kan hij hier zo staan? Kijk, deze man, dat is een koopman uit Makkum. En de enige aandacht in het leven die er op deze mens dus valt, dat is een bijnaam. Maar deze man die loopt iedere dag, tot vandaag de dag dus toe, elke dag 30, 40 kilometer achter dit karretje om zijn kastje op te scharrelen. Voor mij is het dus zo dat 1 werkdag van deze man, die maakt op mij meer indruk dan een heel leven van praten van bijvoorbeeld een minister Luns. Niet dat ik wat op die man tegen heb, maar ik bedoel, dit imponeert mij veel en veel meer. Ik heb deze man
kant zetten. Kijk, hier heb ik enige voorstudies van hem. Die heb ik hier gemaakt op mijn oprit. Daar heeft hij voor 3 gulden. Heeft hij voor mij dus geposeerd, gelopen, op en neer, zo hier op mijn oprit. Hier staat hij, ten voeten uit. Mooie jas heeft hij al. Hij had ondertussen in die dag dus een jas en een broek van een boer gekregen. Die hij zelf van uitstekende kwaliteit vond. U ziet wel, de maat die klopt niet helemaal. En zo heeft hij dus voor mij geposeerd. En dat is zijn gezicht zo? Hebt u hem, ja, hier hebt u zijn gezicht. En nu dat schilderij wat achter deze voorbeelden staat, hoe bent u daartoe gekomen? Die daar? Ja. Nou, dat zijn 3 vrienden van mij uit Workum. Daar komt u vandaan oorspronkelijk? Daar kom ik vandaan, ja. Bent u daar begonnen te schilderen? Daar heb ik van mijn vroegste jeugd af heb ik daar geschilderd. Deze 3 mensen die zijn dus enigszins veranderd dat niemand ze dus qua uiterlijk herkennen kan. Die heb ik op een nacht getroffen dus dat ze de roes, zoals men dat noemt, uitsliepen. En dan heb ik getracht om eigenlijk de tragedie die er achter de dronkenschap dikwijls schuilt, om die hierin uit te beelden. Ik ben in mijn leven wel zo ver gegaan dat ik mezelf ook eens een keer besoop. Dat heeft trouwens die oude Salomo vroeger ook al gedaan, al eeuwen herwaarts. Die begaf zijn vlees ook in de drank om te constateren of de mens in dronken toestand uitnemender was dan nuchter. Voor mij is de tragedie dit, naar mijn ervaring dus, dat je beter nuchter gelukkig kunt wezen, dan je dronken gelukkig kunt voelen. En die hele situatie die heb ik getracht hier dus in beeld te brengen. Meneer Huisman, u hebt, heb ik gemerkt, een diep respect voor uw ouders. Mogen we misschien even dat schilderij wat hier tegen de bank aan geleund staat even bekijken met u? U bedoelt dit? Ja. Dat is mijn vader, klein oud gestrand en turfschippertje. Hij is nu 88 jaar. En dit schilderij is gemaakt een paar weken nadat mijn moeder overleden was. En dat trok die kleine man zich zo verschrikkelijk aan, wat ook logisch is. Het was een bijzonder fijne vrouw. En toen kwam hij s'avonds bij me in de kamer. En hij is erg spraakzaam en bespraakt, uiteraard. Maar dan zei hij niet een woord. En dan ging hij gewoon zo een 20 minuten of een half uur. In die tijd heb ik dit ding ook gemaakt. Hij heeft het zelf niet eens geweten. Toevallig dat ik een doek op mijn ezel had staan. En ik trok me dat zo ontzettend aan met die pet in de hand, zodat hij er dan voorover gebogen stond. Dat heb ik ook getracht om het gevoel wat ik op dat moment als kind tegenover zijn vader dus had, om dat door te geven aan degene die hier nu naar kijkt. Meneer Huisman, u exposeert nogal eens een keer. Hoe ervaart u dat nu? Het kijken van de mensen naar uw schilderijen. Zegt het u wat of? Ik vind dat natuurlijk heel prettig, omdat zoals ik zeg, van kind af aan ben ik zo gelukkig geweest dat ik erg gehouden heb van al de gewoon eenvoudige dingen om me heen. En dat probeer ik dus met de varkenshaar en kwasten en de tubetjes van tafel door te geven op linnen of op hardboord. En als een ander daar dan naar kijkt en hij krijgt iets door van de ervaring die ik gehad heb toen ik dat schilderde, dan is het voor mij ontzettend prettig. U werkt er veel in de natuur. Hoe komt dat? Ja, ik ben een natuurmens, wat ik u al gezegd heb met dat stropen. Ik bedoel, ik dweep dus met de natuur. Ik heb een ontzettende eerbied voor de schepping. Ik voel me ook echt een schepsel. Daarom zal ik me ook nooit op mijn kippenbarst slaan in mijn leven. En me ook maar iets verbeelden, want ik voel me zuiver geschapen. Ik denk dat ik weinig over mezelf te zeggen heb en ik zie het dus zo dat degene die mij hier neergezet heeft, die moet zich verder ook maar met me redden. En als het hem de moeite waard is, dan zal hij dat ook in het hiernamaals wel doen. Ik er helemaal aan over. Ik heb een laatste vraag, meneer Huisman. Als u nu kon kiezen tussen uw handel in lompen en metalen en het schilderen, zou u dan zich helemaal willen overgeven aan de schilderkunst? Of zou u de ene toch missen? Ik geloof dat dat uiteindelijk wel mijn bestemming is, ja. Alleen schilderen. Ik nog een jaar of 5, daarom ben ik ook zo materialistisch op het ogenblik. Ik probeer de schaapjes een beetje op het droge te krijgen. In die grote beurs? Uitsluitend, ja, met het doel om dan geheel en al met de weiden aan het schilderen.
Jopie Huisman, de eerste keer eigenlijk dat er op de televisie kwam, dat was dus direct de nationale televisie in Nijden. Dat er nog heel vaak verschijnt. Mooie reportage van Oskamp, met alle beelden van hem, hoe hij aan het werk wie, want dat wist natuurlijk net iedereen. Maar docu's letterlijk, hoe hij hem dan kennenleerd? Nou, ik heb op een bepaald moment voor het museum in Heerenveen een reportage maken over Abe. En daarin, de jaren met Tom Mercure. En Tom die zei, nou Jopie die is helemaal kapot van Abe. En die wil een portret van zijn schoonmaatje. Zijn we daarheen. Dus dan ben we erheen gegaan en Jopie zei, nee, dat doe ik wel, maar dat doe ik net. Dat je hem bij zit, dat wil ik net. Ik ging wel achter dat ding zitten en dan doe ik wel krijg als dat. En nou, ik mag met Jerry om te zeggen, ja, maar dat kind dan net. Ik bedoel, je kan wel zeggen, ik doe nou krijg dat ik een portretmaatje van die schoon, maar dat zullen wij. Nou, we beginnen maar, zullen maar. En nou, we zijn erom begonnen. En ik zei dat er al heel gauw begon, toch de tekening. En hij weer helemaal lyrisch over Abe. Nou, dat hebben we dus in dat programma, dat een heel soort orenmessen in voorkwamen. Dat lange film maken, net voor de televisie. Maar toen gingen we in diezelfde periode in voelde een onderwerp uit bij Van Gewest. En ik zei, nou, ik ga wel wat lezen. En dat is echt professioneel maken, dus dat kunnen wij. We moesten het wat inkwartsen, want ik dacht dat de film over Abe wel haast een oor het worden. Dit wie 15 minuten, misschien of 10 minuten, weet ik net. Dus daar hebben we dus stikken uitgenomen en dat hebben wij uitgestuurd. En daar rollen deze film uit. Hoe is dat om de voetbalschoenen van Abel Enstra vast te leggen? Dat is heel ontroerend. Dat gaat met mij zo ver. Ik heb mijn hele leven lang loop ik er eigenlijk bij als een landloper. Liefst. Normaal dus. Omdat ik zeg altijd, ik conformeer mijn uiterlijk volledig aan mijn innerlijk. Dus van binnen heeft het weinig te betekenen. Geestelijk bedoel ik dat. Dan hoeft het er aan de buitenkant ook niet zo mooi uit te zien. En ik heb mij voor dit geval, heb ik dat dus ook in toepassing gebracht, maar dan op een manier zoals je me hier nou ziet. Er is nou zoiets moois bij mij van binnen. Als ik aan Abe denk, en dat doe ik onder het tekenen heel erg, dat ik dus mijn uiterlijk weer geconformeerd heb aan mijn innerlijk. Daarom zie ik er dus aan de buitenkant, heb ik speciaal uit respect en uit een soort eerbied voor hem, heb ik me dus zo netjes aangekleed. Dat is, ik ben niks bijzonders, maar dat is iets heel bijzonders, want dat doe ik praktisch voor niets en niemand nooit niet. Dat heb ik nu opzettelijk dus wel gedaan. Abe was een kunstenaar, met de bal en op het veld. Is het een wonder dat naast lovende verslagen en verhalen ook gedichten over hem zijn verschenen? In de naam van de Vader, van de Zoon, van de Heilige Geest. Abe. Ik ben in 34 zo'n beetje met Heerenveen 1 begonnen. Toen was ik dus 14 jaar. Toen ben ik begonnen met Heerenveen 1. En met 16 jaar zat ik in het noordelijk elftal. En in 18 jaar in het Nederlands elftal. Hij hoorde ook niet in het Nederlands elftal thuis. Het was gewoon een hele vreemde eend in de bijt. Hij hoorde in Heerenveen in dat elftal toen thuis. Wat een fantastisch iets, die grote melkboer. Ik was nog maar een jongen toen. En ik zag hem voor het eerst toen hij dus 16 jaar was. Toen was hij voor het eerst het eerste elftal van Heerenveen. Dan had je die grote molle jongen die broek dan optrok. En ik dacht, dat kennen we wel. Nou, dat is toch iets. Dat was gewoon iets heroïs. Die wedstrijd tegen Ajax dan ook. Dat is toch iets. Ik denk wel, het is misschien het laatste wat ik aan denk. Ik doodga. Ik ben er geweest. Jazeker, ik vond de palen nog bij de uitgang. Ze drukten elkaar zo wat plat. En zo chauvinistisch als de hel natuurlijk. Nou. Dat onderdrukte, zogenaamd onderdrukte Friese volk.
Dat werd natuurlijk zo'n jongen, een volksheld. Sensatie. 5-0 achter, later 5-1 met de rust, dacht ik. En ongeveer kwart voor het afloop, kwartiertje nog, toen maakten wij in dat kwartier nog 6 doelpunten. Maar de meeste mensen, maar er waren al diverse mensen, die waren weg. Die hadden het helemaal niet meer gezien. Ja. En die schrokken er later van dat we nog gewonnen hadden. Er zijn ook mensen die met kapotte hoeden en kapotte kleren hier vandaan gekomen, geloof ik. Dat geloof ik wel, ja. Als ik bij de politie zo hoorde wat voor kledingstukken er allemaal achtergebleven waren, nou, dat was veel hoor. Ja, maar ze liepen ook door die sloten. Ja, daar kwamen die binnen. Er was geen ruimte meer om via een kaartje een plaats te krijgen, maar ze wouden op het veld wezen en dat was, het leidde soms tot chaotische toestanden, maar ja. Ja, er is hier een oud vrouwtje bij de ingang geweest, die wou helemaal niet naar het voetbal toe. Nee. Maar die moest met die run mensen moest die mee, die werd mee opgenomen. Waar is uw kaartje? Ja, ik heb geen kaartje. Nou, wat doe je dan? Ja, ik wil hier ook niet wezen. Als je toch dat hele bekakte Den Haag ADO Den Haag, dat in één keer nationaal moer speelt, dat deed hij eigenlijk moederziel alleen. Dat hij passeerde, wie heeft dat ooit gezien? Hij heeft het hele elftal op 4 mensen na 3 en de keeper niet. 8. Hij passeerde 8 mensen bij dat doelpunt. Het tweede doelpunt, 2-1, wat hij tegen ADO maakte. Stond er andere dag, die kranten zijn er nog wel. Abel Enstra verslaat ADO. Ik heb nooit in mijn leven zulke voetbalwedstrijden gezien als het Heerenveen. 4-0 tegen MVV, binnen 20 minuten en met 7-6 winnen. Wat een geest zat er in dat elftal. Ja, natuurlijk, dat kwam helemaal door hem. Hij inspireerde het hele elftal. Die speelden allemaal boven hun normale vermogen, stuk voor stuk. Wat schitterend, die Guus Wuits met zijn prachtige ballen met de linkerpoot. Ik zie ze allemaal nog. En je trilde op je poot, want het was zo'n spectaculair elftal. Je wist het nooit, hè. Het was zo boeiend en zo verrassend. Ja, het is verschrikkelijk dat een mens sterfelijk is, want het moest eigenlijk eeuwig zo blijven. Daarom denk ik ook, in alle eerbied gezegd, dat er ook in de hemel gevoetbald wordt, want dat kan nog niet allemaal zomaar wegraken. Een gedicht op Us Abe. De rij wordt aangevuld uit alle straten. Mensen die zwijgen of heel ernstig praten. Vaders met kleine zonen aan de hand. Bedaarde fietsers uit het boerenland. Gereformeerden, wie men heeft verteld, vermijdt op zondagen het voetbalveld. Zoeken een plaatsje in de populieren om toch het feest een beetje mee te vieren. 2:30, dat is het afgesproken uur. Van dan af is de doelman Tiemen Vuur berekend op de vreselijkste knallen, maar laat de makkelijkste ballen vallen. Geen Heerenveener krijgt er ooit genoeg van Veenstra, Jonkman, Molenaar, Jan Ploeg, de Jong, Wuits, Hofma, Van der Laan en Boscha of trainer van de Munnik, Maarten Brandsma. Bij al dit fraaie Friese vlagvertoon spannen de broeders Lenstra wel de kroon. Us Abe, zie hoe rustig loopt hij rond en hij dresseert de bal als was het een hond. Al wie hem van dat speeltuig wil beroven, valt uit zichzelf pardoes ondersteboven en Abe wandelt doodgewoon rechtdoor tot zeer dicht bij het doel, dan zet hij voor. Hard zwoegen vindt dus Abe een vergissing, maar neemt de scheidsrechter eens een beslissing die hem niet zint, dan recht hij het Friese lijf en wordt 1-5 in een kwartier 6-5. Dit alles is nog zozeer werkelijkheid dat ik niet schreef in de verleden tijd. Het is een herinnering die wij bewaren, diep in ons hart en op onze sigaren. Abel Enstra is terug in Heerenveen. Op de sigaar, in het boek rondom Abe, een voetbalepisode in Friesland, en op een tentoonstelling. Het roept herinneringen op aan de glorietijd van de voetbalclub, toen speciaal voor de thuisblijvers een radioverbinding werd gemaakt om alle prestaties door te geven. Er werd een telefonische verbinding gebracht
tot stand gebracht tussen dus de betreffende plaats en PTT hier in Heerenveen. Want die meneer Keizer was een PTT'er, technieker. U stond daar met een microfoon of een telefoon? Nee, met een microfoon, keurig. Grote bol. En er was overheen een zeemleer. Want mijn stem was dan wat te hard. En dat zwakte dan op die manier een beetje af. Tenminste, dat meen ik me nog te herinneren. En u gaf een ooggetuigenverslag van? Ja, zuiver een live reportage. Hoe ging dat? Nou, het debuut was in Amsterdam bij Ajax. En toen zaten na 2 minuten de zenuwen wel hier heel hoog. En toen was praten onmogelijk, maar het herstelde zich binnen een mum van tijd. Nou, toen was het de gewoonste zaak van de wereld. Hoe deed u dat? Ja, even maar een korte illustratie geven met de namen. Henk Jongman heeft de bal, geeft door naar Abelense. Abelense vrij positie, geeft door naar Jan Ploemen. Nee, Jan Ploemen is er niet bij. De bal wordt nu gespeeld naar Wim Molen. Nee, Van Stoffel heeft de bal. Dat is jammer jongens, dat had wat beter kunnen zijn, die aanval. Ja, toch Heerenveen weer in het bezit van de bal. Abelense weer in de bal. Keurig van Abe door naar Henk Jongman. Dit zijn stille getuigen dat hij er geweest is. Hier heb je Abe. En het is op zichzelf natuurlijk ook verschrikkelijk ontroerend dat de mensen overleven. Dat hele raadsel, dat is al zoiets wat je... Dat is ontroering, is verwarring, is niet zo. Dat brengt je, ben je roer kwijt. Maar dat raak ik bij het zien hier. Komen al die herinneringen weer boven. Dat schiet dan ook op deze hoogte. Nou, altijd of tegen de paal of net erin. Dat was... Als het allemaal tegen zat, kwam je net tegen. Nooit terecht op een keeper. Altijd van afstand opeens onverwachts. Wat een wonderlijke voetballer. Je stond soms met de rug naar de goal en dan opeens dan dacht je, nou daar staat hij weer. En dan was het opeens klets. Maar dat passeren van die, wat ik net uitga, dat was toch wel zoiets wonderlijks. Dan vielen ze gewoon als kegels. Dan ging je, hè. Jopie en Abe, twee figuren die nogal wat budgetten in Friesland. Nou, in die tijd dus minder? Nou, Jopie weer door een bekende Nederlander natuurlijk. Die hebben na de keer dat Oskamp die reportage maken hier, zit er al heel gauw bij de KRO. Nou, dat is Trogien. En ja, Abe, daar had het altijd nog wel over. Maar hier in Friesland meer, denk ik, dan buiten Friesland, want die hadden een eigen sterren. Maar ja, Abe weer toch een van de allergrootste voetballers die het Nederland voortbracht had. Ja, nou, en wij konden er even met Pronkje, met Jopie en Abe in het programma De West-Friesland wat reportages van gewest tot gewest. We zijn er takken weg.